Op maandag 8 maart kregen dak- en thuislozen voeding en drank, dit keer in naam van donateur Ilse Burke. Deze kwetsbare groep is altijd positief afgestemd op de komst van onze distributiemedewerkers. Ze genieten van de gezonde voeding en zijn altijd dankbaar om. Nogmaals danken wij donateur Ilse Burke voor haar gesten. Kijk, luistert u maar mee.